102 Limburgse bedrijven streden in Bokrijk vooral voor de eer. De TVL-ploeg, onder leiding van hoofdredacteur Filip Hilve, won met amper 1 punt verschil van Tepak Lommel. De Sendero-chemie eindigde op de 3e plaats. TVL Limburg is de winnaar van de Chambers Trophy. Dit is hem dan, de Chambers Trophy 2004, in handen van onze hoofdredacteur Filip Hilve. Chambers Trophy gooit het dit jaar over een andere boeg. Na 15 edities van Limburgs grootste teambuilding evenement is het tijd voor nieuwe uitdagingen. Je moet natuurlijk, net zoals ieder bedrijf, je moet blijven vernieuwen. En we proberen ieder jaar iets nieuws te doen op de locatie waar we zitten. We proberen ook om de 3-4 jaar de locatie te wijzigen. En nu gaan we het over een heel andere boeg gooien. Voor de 16e editie gaan we naar de Night Games en gaan we na de werkdag proberen de mensen samen te krijgen. De vernieuwde editie zal plaatsvinden op 6 september. Bij teambuilding staan de medewerkers van de Limburgse bedrijven centraal. De Chambers Trophy is eigenlijk het grootste teambuilding evenement in onze provincie, in Limburg. Waarom is dat belangrijk? We weten allemaal, we hebben eigenlijk geen grondstoffen in onze provincie en in België. We hebben alleen onze brains, onze mensen. En om succes te hebben in je onderneming moet je natuurlijk goede mensen hebben, mensen die gemotiveerd zijn, mensen die er willen voor gaan. En dat doe je door een goed team te maken en de Chambers Trophy probeert erin te helpen. LNS staat voor Lambrecht Network Solutions en stelt 9 mensen te werk. Als KMO is het niet evident om een teambuilding event te organiseren met wat leuke dingen in voor eigenlijk een betaalbare prijs. En ik denk dat dat een van de items is die ons wel aanspreekt in de Chambers Trophy, dat je eigenlijk voor een relatief laag bedrag toch eigenlijk een heel chic evenement hebt voor je medewerkers. Het lijkt me fijn dat het elk jaar een ander thema is, dus dit jaar de Night Games, dus kijk er wel naar uit. Het zijn niet altijd even lichte proeven, dus redelijk zwaar en pittig, maar altijd heel goed georganiseerd. Dus, Je bent dus weg met de collega's op een andere locatie, in een andere omgeving. En je komt ander volk tegen of andere bedrijven. Leuke opdrachten, leuk concept. Los van het sportieve luik en de teambuilding activiteiten heb je natuurlijk ook de ontmoeting tussen vele mensen. Er komen duizenden supporters op af, duizenden supporters vanuit het bedrijfsleven, dus mensen die werken elke dag. En wat ook belangrijk is, we doen dan ook nog eens nadien een grote party, eigenlijk het grootste personeelsfeest van gans Limburg. En door die combinatie krijg je natuurlijk ook het netwerkverhaal. En dat is belangrijk, want doordat je mensen kent, kan je ook contracten binnenhalen. Je komt in aanraking eigenlijk op 1 dag met heel veel bedrijven, klanten, maar ook nieuwe bedrijven. En er zijn ook netwerkmogelijkheden genoeg om met mensen te leren kennen en nieuwe contacten te leggen. Het is wel een gelegenheid om eens op een heel andere manier elkaar te leren kennen. En dus los van de werksfeer eigenlijk iets samen te doen zonder dat daar direct de relatie is van het is mijn baas die het organiseert of ik moet het doen voor het werk. Ook het fun gedeelte, de party achteraf en zo. Als ik zie wanneer iedereen naar huis gegaan is, denk ik dat ze het plezant vonden. Dus. Er zijn bedrijven die niet kunnen wachten tot het weer Chambers Trophy is. In Nieuwerkerke telt Europower letterlijk af tot vrijdag 6 september. Hier is ons team aan het trainen voor de Night Games 2013. We zijn volledig aan het trainen en aan het proberen gewoon te worden aan de duisternis en de nacht voor de Night Games. Het is het 3e jaar dat wij gaan meedoen. Vorig jaar zijn we als 5e geëindigd, dus we gaan dit jaar resoluut voor de 1e plaats gaan. We zijn aan het wachten op de pre-proeven en we zijn al volle bak aan het trainen om de fysische proeven te kunnen doorstaan. Wij leren elkaar daar ook beter kennen. Ook de supporters zijn zeer belangrijk. Er zijn ook mensen die bij ons werken die dan komen kijken naar ons.
En naar de andere bedrijven toe willen wij natuurlijk laten zien dat wij heel goed kunnen presteren. En dat is wel belangrijk. Ja. Waarom wij de kans geven aan de mensen om mee te doen? Omdat ik dat uiteraard en mijn broer ook zelf ook nog graag zou doen. Maar we zijn een beetje te oud aan het worden. Hè. Dus vandaar, als je ziet welk enthousiasme de mensen aan de dag leggen om zich voor te bereiden en op de Chambers Trophy zelf, ja, dat is elk jaar de moeite. We zijn daar met 25, 30 mensen en wij amuseren ons wel daar. Carglass won vorig jaar de Chambers Trophy en ook dit jaar zal dit team een grote kans maken, zo lijkt wel. Wij zijn het winnende team van 2012 Chambers Trophy. Dit is Davy Brugmans. Tom Kosseels, Davy Schitters, Dennis van Doorman en ik ben Joost Weers en wij zijn het winnende team District Mix. Weekske Centerpark zijn we gekregen, die we vorige maand zijn we daar naartoe geweest met ons vijven en dan de vrouwen ook erbij dan. En het was heel tof geweest. Ja. Goed weer gehad, voor een keer dan. Heeft de groep nog hechter gemaakt, ja, dat was ook een betere samenwerking en zo. We hadden het niet verwacht eigenlijk dat we gingen winnen, tot ons naam hoor. We hoopten binnen de top 20 te geraken. Ja, één was al naar huis gegaan, die we terug moeten bellen voor de gezet en zo. En we zaten nog half onder de douche. Half onder de douche en zo. Dus dit jaar? Kan niet mislopen, hopen wij. Weer voor de eerste plaats. Hè. Ja, zeker weten. Voor minder gaan we niet. Voor minder gaan we niet, nee. Wie Chambers Trophy de Night Games wint, dat weten we op 6 september. Inschrijven kan alvast op chamberstrophy.be.